Hallo lieve mensen, leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video. Deze keer ga ik aan de slag met de brushpennen van Edding. Die zijn watergedragen. Natuurlijk gebruik ik ook weer de koala en panda stempels die er in het Engels en Nederlands zijn. En ik gebruik altijd graag tekst. Ik wil gewoon graag even de techniek laten zien. Hier het papier waar ik ook de cover voor heb ontworpen. Dit is 350 gram zoals het laat zien. En ik laat je eventjes het nummertje zien. Dat is deze. Dit is dan 350 gram. Ik heb hier even de wikkel van gepakt. Maar er is er ook een 220 gram en dat is eigenlijk dit papier. Dat is dik genoeg. Mocht je het willen vouwen kun je het makkelijk vouwen. 350 gram vind ik zelf een beetje te zwaar. We beginnen met panda. Wat heb je nog meer nodig aan materialen? Een keukenpapiertje voor zo meteen de brush schoon te maken, het water af te vegen. Een acrylblokje, daar scribbelen we dadelijk de kleur op van de stiften en natuurlijk de waterbrush. We beginnen met de grijze brushpen. Die brengen we aan op het acrylblokje. Als je er iets wits onder legt, dan zie je een beetje de kleur, al is dit heel licht. Maar je zult zo meteen zien als je met de waterbrush hem op gaat nemen, dat hij genoeg grijs afgeeft. Nou, het punt is een beetje droog, dus ik maak hem even iets vochtiger. Pas op dat je het niet te vochtig maakt, want dan gaat het heel snel lopen. Nou, met dat grijs zetten we overal even de schaduw aan. We lopen even de plekken langs waar het wat donkerder is. Dus zijn buikje zit voor zijn gezichtje. Dus de onderkant van het gezichtje is wat grijs. Onder zijn oortjes, bovenkant en onder het cupcakeje. En zo lopen we alle contourtjes even langs. We denken er weer aan dat het licht van boven komt. Zo werk ik graag het liefst. En zo geven we overal een grijze schaduw waar nodig. Daarbij bedoel ik natuurlijk alleen de witte gedeeltes. Overal waar de panda wit is, daar zetten we even de grijze schaduw aan. Door met een schone waterbrush even over de gedeeltes heen te gaan waar je net het grijs hebt aangezet, zorg je ervoor dat alle overgangen wat zachter worden naar het wit toe. Voor de lichtinval van de zwarte gedeeltes gebruik ik een blauwe brushpen, een blauwe kleur. Die zet ik aan op de gedeeltes waar het licht komt. Het licht op de zwarte gedeeltes, dus bij zijn oortjes, bovenop zijn oortjes, boven zijn oogjes waar het licht komt. En aan de zijkant van zijn voetjes krijgen we dadelijk een wat duidelijker overgang. In plaats van dat we alles dadelijk zwart maken. Ook zijn oogjes kunnen we nu vast even meenemen, zodat we dat niet vergeten. Vervolgens gebruiken we de zwarte kleur. Die zie je wat duidelijker hier. Belangrijk dat je hem niet direct opzet, maar eventjes een beetje uitwaaiert met het water, zodat de kleur wat lichter wordt. Je kunt hem altijd nog donkerder maken. Het is zonde als je hem te donker opzet, lichter gaat in dit geval niet meer. Dus wees voorzichtig met het opbouwen van kleuren. Begin licht, donker kan altijd nog. Hier de oogjes, de randen rond zijn oogjes. Het blauw verbinden we met het lichte zwart. En zo lopen we alle zwarte gedeeltes een beetje na. Rustig voorzichtig opzetten en je ziet dat de stempel inkt, ik heb hier Archival gebruikt,
lichtgrijze archival, die neemt altijd de kleur op van een waterbrush inkt. Dus je kunt het eigenlijk zien als een soort no-line inkt. Dus lijkt het net of dat je het helemaal zelf de kleur hebt gegeven. Nou, waar ik zeker weet dat de schaduw is, gebruik ik de wat puurdere kleur, dus wat donkerder. Onderaan zijn voeten bijvoorbeeld mag het wat donkerder zijn. Nog steeds heb ik niet helemaal puur de zwarte kleur genomen, dus je kan altijd nog een beetje donkerder maken voor extra schaduwaccenten. Je ziet dat ik steeds wat donkerdere kleur gebruik. Zo kun je de schaduw opbouwen. Begin nogmaals voorzichtig. En daar waar je denkt, nou daar is het echt wat donkerder, kun je wat donkerder maken. Ik laat nog steeds het blauw een beetje vrij, zodat je dadelijk wat makkelijker de voet kan onderscheiden van de hand die daar weer achter zit. Een belangrijk gegeven is dat je de waterbrush niet te nat maakt. Anders verzadigt het papier zo snel. En je wil voorzichtig de laagjes op kunnen bouwen. Dus tussendoor moet het een klein beetje kunnen drogen. We zetten even opnieuw het zwart aan. Zodat we weer een verse kleur hebben, zeg maar. Voor zover zwart een kleur is. En dan gaan we verder met zwarte gedeeltes om die wat donkerder te maken. Als je denkt van, nou wordt het wat te donker, maak je brush tussendoor eventjes schoon. Dan kan je opnieuw wat opbouwen. Nogmaals, donkerder kan altijd nog. Nou, zoals ik zei, we laten een klein gedeelte open waar ik het blauw heb aangegeven bij zijn voetje. En daarna zetten we de donkere kleur op voor zijn handje, zodat je beter de twee onderdelen los van elkaar kan zien.
brengen weer even een verse laag op met de waterbrush. Zodat we nog een donkerdere laag op kunnen zetten. Deze gedeelten zijn al wat gedroogd. Dus daar kun je makkelijk nog een donkerdere kleur overheen zetten. Tot zover het zwart. We maken het blokje even heel goed schoon. Soms dan zie je bepaalde kleuren niet zitten en zitten ze er toch. Het zou zonde zijn als het jouw project verknoeit. We zetten, wat is het, peachkleurige, peachkleur, een hele lichte roze-oranje kleur. Die gebruik ik voor zijn voetjes. Daar zetten we de eerste kleur mee op. En zometeen gaan we met een wat donkerdere roze de diepte aangeven bij zijn voetjes. Tot zover. Om een nog wat diepere kleur aan te geven gebruik ik rood. Rood wat ik veel meng met water, zodat het wat lichter wordt. Als ik een fellere roze zou gebruiken, dan weet ik niet. Dan vind ik hem minder natuur-echt worden. En ik wil echt van die roze zachte kussentjes als eindresultaat. Dus vandaar dat ik rood als tegenkleur daarvoor gebruik. Zie je? Wordt er net even wat warmer van kleuren. Ik heb ondertussen het blokje even schoongemaakt. We gaan verder met de cupcakes. Met het cakeje van de cupcakes. Daar begin ik mee met een lichte kleur. Ik vind dat ik het makkelijk hier eventjes rechtstreeks op kan zetten. Het bruin is denk ik niet zo heel spannend. En van daaruit kan ik het altijd weer blenden. Wil je het voorzichtiger proberen, zet het vooral op het blokje op. Zodat je het er rustig op kan bouwen. Vervolgens ga ik met het donkerbruin te werk. Ik weet niet precies hoe donker dat overkomt. Dus ik skribbel dat weer hier op het acrylblokje. Neem ik het op met de waterbrush en zet zo de plekken aan waar de schaduw valt. En hier het resultaat van de overgangen van de lichte en donkere kleur bruin. De cakejes zouden we paars maken. Ik begin met roze. Even schoonmaken, anders krijgen we bruin roze. Even roze opzetten en dan gaan we eerst met de lichte kleuren aan de gang.
En vervolgens de paarse kleur voor de schaduw, dat hij een beetje roze-paars eruit gaat zien. En vervolgens rood voor het kerstje op het cakeje bovenop zijn hoofd. Laat wat wit over voor de lichtinval van de kers. En we doen wat donkerder, dit is een beetje bruinig, om schaduw aan de kers te geven. Nou, dan zijn we een beetje klaar met de kleurtjes. Ja, bijna het eindresultaat. Dus ik denk, nou, hier en daar mag best nog wel wat schaduw. Ik zie nou de cupcakejes duidelijk, dus daarachter bij zijn buikje mag wat meer schaduw. En geef ik alles net even wat extra diepte. Tot zover de kleurtjes. We gaan even verder met een fineliner. Omdat we hebben gekozen om met lichtgrijs te stempelen, heb je een groot voordeel dat je met een zwarte pen net die onderdelen die zwart mogen zijn aan kan zetten. Zodat die er een beetje uitspringen en de rest wat zachter blijft. Dus we gaan de oogjes mooi zwart maken. En het neusje. En natuurlijk ook zo'n mondje. En met een witte gelpen geven we net even dat highlightje in de oogjes. Dat ze wat meer gaan spreken. En als finishing touch gebruiken we een fineliner, een zwarte dunne pen, een watervaste pen. En daar geven we even een beetje het fluffy effect aan het vachtje. Dus overal waar het zwart is, zetten we even wat haartjes op. En sommige gedeeltes kunnen we dan ook nog even wat zwarter maken. Zie je? Leuk hè? En bij zijn oogjes. En zo lopen we alles even langs.
Nou, tot zover de zwarte haartjes. En natuurlijk heeft hij ook witte haartjes. Dat is wat lastiger natuurlijk op een witte achtergrond. Ik gebruik daarvoor een vulpotlood. Ik wil dat de haartjes dan wat grijs uitzien. Zou dat zwart zijn, dat is een beetje gek met een wit vachtje. Dus ik ga met een vulpotlood even ook wat accenten aangeven bij het witte gedeelte van zijn vacht. Tot zover de panda. Zoals ik jullie liet zien met de potloodversie, de andere tutorial die ik heb opgenomen, wil ik graag dat de panda ook ergens op zit, zodat hij niet zweeft. Daar gebruik ik grijs voor om een beetje een ondergrond te creëren. Een beetje schaduw aan de onderkant van de panda. En tada! Hierbij het eindresultaat van de panda. Die is helemaal klaar. Gaan we verder met de koala. En zoals je kunt zien heb ik al een vachtje opgezet. Ik heb daarvoor de grijze kleur gebruikt. Een beetje een warme beige kleur, oranjeachtig. En een zwart om wat diepte aan te geven. En net zoals ik met de panda in de video met de potloden was vergeten om op de opnameknop te drukken, is dat hier ook het geval. Maar we moeten toch nog verder met andere kleuren. Ik ga nu de voetjes opzetten, dus je zult vast wel begrijpen hoe het allemaal in zijn werk gaat. Dus ik pak het even vanaf hier op. De lichte kleur voor zijn voetjes en voor zijn oortjes. En die zet ik dadelijk weer aan met een wat donkere kleur om diepte aan te geven. Nou, ik ben van mening dat er altijd een beetje een blauwe lichtinval is als iets grijs of zwart is. Dus vandaar dat ik ook weer met blauw het neusje opzet. In het midden wat blauw, daaromheen wat grijs en dan vervolgens zwart. Vervolgens ga ik met het zwart, wat ik voorzichtig opneem, dus veel water erbij. Dus uitvloeien, niet echt water op het blokje zetten natuurlijk, maar met de waterbrush een beetje uitvloeien. Kun je her en der nog wat extra schaduw aangeven, een beetje diepte.
Dus bij zijn oogjes en zie je bij zijn bibsje. Ik pak de fineliner erbij om vast zijn oogjes zwart te maken. En daarbij natuurlijk ook weer met de witte gelpen de highlights voor in zijn oogjes. Vervolgens maken we nog even met blauw die welbekende boog in de oogjes. Om de oogjes wat meer leven te geven. En tot dusver. Dan gaan we verder met de boom. De bast van de boom. We gebruiken daar de lichte kleur voor. Lichtbruin. Daar beginnen we mee bovenaan, waar het licht opvalt. En ook vast een beetje onderaan, om de bolling van de tak weer te geven. Vervolgens gaan we over naar het donkerbruin. En die zetten we net langs de kleur die we net hebben aangebracht. Om daar de schaduw aan te geven. Her en der nog even wat donkere effectjes om een realistische bast te laten zien.
Tot slot maken we even het paletje schoon om het groen op te zetten. Het groen voor de blaadjes. Ook de waterbrush even goed schoonmaken. We beginnen met het licht weer, de lichte groene kleur. Kijken even waar het licht invalt. Laten ook wat wit open. Vervolgens de tegenhangende kleur, dus de schaduwkleur. Ik heb niet echt een donkergroene kleur. Dit is meer turquoise, maar zoals je ziet volstaat hij prima daarbij. Je blendt het ook weer met het groen wat er al is. Dus het geeft een heel mooi effect zo. Nou, tot zover. Je ziet met de inkt van de brushpennen en een waterbrush krijg je een beetje een waterverf effect. Dus tot zover de kleurtjes. Gaan we over tot de details. Met natuurlijk ook weer het vulpotlood. Dus niet het harde zwart in deze. Het vachtje is grijs, dus het vulpotlood geeft een net voldoende effect. En is ook heel fijn om te gebruiken als soort van schaduw, waar ik nog wat schaduw aan wil geven. De haartjes zet ik op en de extra schaduw hiermee. Nou, ik denk dat de zijkant van het neusje best nog wel wat zwarter mag zijn, zodat hij toch iets meer uitsteekt. Dus ik pak even een fineliner om even de randen zwart aan te zetten. En vervolgens het zwart van de brushpen in combinatie nog even met waterbrush. Ga ik een verloop maken zodat het meest natuurlijk uitkomt te zien.
Tada! Nou moet ik stoppen, want anders blijf ik doorgaan. Hier het eindresultaat van de koala. En hier ook weer de panda. Alle twee met dezelfde techniek, de brushpennen, het inkt van de brushpennen in combinatie met de waterbrush gebruikt. Ik hoop dat jullie het een leuke video vonden. Bekijk ook vooral mijn andere video's uit deze reeks. Hier het voorbeeld met de Copic markers en het voorbeeld met potloden. Hiervan heb ik ook een video opgenomen, maar ik heb nog veel meer tutorials opgenomen. Dus kijk vooral even mijn videolijst voor allerlei verschillende technieken die ik je laat zien en manieren waarop je de stempels kan verwerken. Dus dit zijn de technieken met de panda. Waarbij dat kraft me ook wel erg favoriet blijft. En ik heb dat ook gedaan met koala. Dit is de koala met de Copic markers. En hier, die we net hebben gedaan, met de waterbrush en de potlood uiteindelijk. Potlood heb ik elke keer op het kraftpapier gemaakt. Kijk vooral even de video's terug. Ik vind het natuurlijk super leuk om te horen jouw reactie, te lezen jouw reactie. Ik hoop dat je er wat aan hebt en dat je vol plezier mijn stempels gaat inkleuren. Ik bedank jullie voor het kijken. Tag me even als je iets maakt. @carlacreaties. Hier zie je nog even de stempels die ik gebruikte. En tot een volgende video. Groetjes. Doei. Vergeet je niet te abonneren op mijn kanaal. Als je het belletje aanzet, dan krijg je een melding van een nieuwe video. Bedankt voor het kijken. Groetjes en tot de volgende keer. Doei!